Venray dus een belangrijke positie. Verslaggever Maurice de Heus is daar. Maurice, het stemmen tellen werd daar vannacht gestaakt na een brand. Ik zie ook veel... oh nee, het zijn andere wagens. Ik dacht veel mediawagens. Maar hoe gaat het nu verder daar? Ja, het zijn inderdaad wagens van de beveiliging, Fabienne. Het geeft een beetje aan hoe de stemming is in Venray op dit moment en hoe ontzettend spannend het is. Want zoals je al zei, brand dus inderdaad hier in Venray rond 2 uur vannacht. Burgemeester heeft wel zojuist bevestigd: geen schade voor de stemformulieren, geen brandschade, geen waterschade. Die zijn nu ook veiliggesteld. Want juist omdat het zo ontzettend spannend is, ligt er natuurlijk ontzettend veel gewicht op die stemmen hier in Venray. En wil je absoluut niet dat er iemand bij die stemmen kan komen die daar niks mee te maken heeft. Gemeente Venray heeft al de hele ochtend bij elkaar gezeten, overleg voortdurend met de kiesraad. Vanmiddag om 2:30 komt er een persconferentie waarin er meer wordt verteld over hoe het vervolg van die procedure is met het tellen van de stemmen in Venray. Ja, en Maurice, beseffen ze daar bij jou dat de stemmen van Venray wellicht bepalend zijn, deze verkiezingen? Ja, dat druppelt hier ondertussen langzaam binnen. Dat heeft er niks te maken met de klokken die hier luiden. Dat is meer het tijdstip. Maar via de NOS, via L1, via RTL wordt er steeds meer gekeken naar Venray. Omdat, Jos refereerde er al aan, hier 35.000 kiesgerechtigden wonen. Vorige keer, 2023, kwamen er 26.000 stemmen. Nou ja, als er dan een verschil is van 10% tussen D66 en PVV, dan zijn dat 2.500 stemmen. We weten dat dat meer is dan de marge nu tussen de twee partijen. Dus het zou mogelijk een beslissende stem kunnen zijn hier in Venray. En dat leeft ook al hier in Venray. Waar gaat dit naartoe, denkt u? Waar stemt Venray op? Ik hoop de goede kant op. Ja? Ja. Aan welke kant is dat? PVV. Ja? Okay. Waar gaat dat kwartje naartoe rollen dadelijk? Ja. D66 of PVV? Allebei de partijen waar ik niet op gestemd heb in elk geval. Dus nee, dat maakt mij niet uit. Waar geeft Venray uiteindelijk een beslissende duwtje? Ja, waar gaat het naartoe? Ik ben bang dat het richting PVV gaat. Gezien de vorige uitslagen. En dat dus inderdaad een beetje de stemming hier op de markt in Venray. Ondertussen zijn de broodjes kroket hier achter ons langs gegaan. Weten we dat de gemeente hier nog altijd overlegt. En dat er dus om 2:30 een persconferentie is in het kleine gebouw hier tegenover. Want het gemeentehuis nog altijd gesloten.